Deze week in Lembourgeois, het Chinese terracotta-leger en expositie digitale kunstenaars in Roermond. We zijn hier in de grote expositieruimte van het nog veel grotere TGV-treinstation in Luik. En hier draait momenteel een interessante expositie over het beroemde terracotta-leger van de eerste keizer van China. Dit is hem dan, de eerste keizer, hè? Ja. Voluit heet hij Qin Shi Huang Di, ja, als ik het goed zeg. En moet hij inderdaad zo ongeveer hebben uitgezien? Weten we dat? Of is dat een fantasie, zeg maar? Met heel zijn kostuum en is dat de mens zoals hij heeft geleefd. Okay. Vanaf 22 jaar als keizer. Daarvoor was hij de zoon dus van de koning van het rijkdom Qin. Ja. En hij is gestorven bijna 50 jaar. Oh ja, hij werd bijna 50. Ja. Voor die tijd was dat misschien al redelijk oud. Een heel lang leven, ja. Ja. En hij is ook de stichter geweest, of degene die de muur van China heeft laten bouwen, de Chinese muur. Ja. Dus twee grote werken in zijn leven, de Chinese muur en het terracotta-leger. Ja, dus je kunt wel zeggen dat hij heeft wel iets voor elkaar gekregen. Men weet wel wie hij was en men spreekt nog altijd over hem en over China. En het belangrijkste is waarschijnlijk dat het China zoals wij China nu kennen, of niet goed kennen, heeft door hem werd gesticht. Ja. Ja, dit is dan een deel van het enorme leger zoals dat gevonden is. Op een gegeven moment ondergronds, in de grond. Inderdaad. En gevonden pas 1974, dus nog niet zo lang geleden. Nee. Niemand wist dat het daar was. Al meer dan 2000 jaar Meer dan 2200 jaar lang. Ja. En arbeiders ter plaatse zijn bij werk geweest en hebben dan opeens een stuk van zo'n soldaat gezien, gevonden. Een stuk meer dan in deze situatie dan een echte grote man. Ja. En nog een soldaat, en nog een soldaat. En nog een soldaat. En hebben ze buiten gevonden dat er 8000 daar onder de grond stonden. 1800 daarvan zijn te zien nu ter plaatse. Ja. En in China, in Xi'an, waar honderdduizenden mensen, toeristen gaan kijken, de Chinezen en nog van het buitenland natuurlijk. Ja. En er zijn enkele maatschappijen in de wereld die hebben de toelating, de vergunning van de Chinese regering om deze soldaten in kopie te maken ook voor tentoonstellingen. En wij hebben dus een samenwerking met een Duitse maatschappij die 150 van deze soldaten heeft. Hier staan er zo'n 100 en men kan hier zien echt goed, beter dan waarschijnlijk in China zelfs, hoe dus de soldaten gemaakt zijn. Iedere soldaat is anders dan de andere. Het zijn ook verschillende soldaten uit verschillende legers geweest. Ja. En dat is dus het belangrijkste van die 8e wereldwonder zoals de vroegere president van Frankrijk, Jacques Chirac, heeft gezegd. Het zijn dus kopieën, want de originele mogen China helemaal niet verlaten. Nee, er komt niks buiten China van deze grote archeologische belangrijke stukken die daar staan natuurlijk. Alleen maar kopieën staan in de wereld met die tentoonstellingen die rond de steden in Europa en anders zijn. Ja. En dan nog, zelfs bij kopieën moeten zij hun toestemming geven of ze dat wel, of ze daar akkoord mee gaan. Inderdaad, ter plaatse zijn
arbeiders die werken voor een maatschappij en die zijn erkend aan de Chinese regering om dit te doen. Ja, het is overigens wel grappig dat Chinezen nu zo voorzichtig omgaan met kopieën. Ja. Normaal zijn ze daar wat makkelijker in, hè? Inderdaad, algemeen. Maar het is hun rijkdom ook. Man kan het een beetje verstaan. Ja, dat begrijp ik. En dit is wel, qua grootte en alles, is dat realistisch, hè? Komt dat één op één overeen met de originele? Inderdaad, en zo staan ze ook in China, 1,80 meter groot. 150 kilo, iedereen. En de hele Rode Armee, zelfs paarden ook en wagens en dat staan ook daar allemaal. En het is het spektakel in China. Dat moet toch ook gigantisch veel werk zijn geweest? 40 jaar hebben ze gewerkt daarvoor. Meer dan 100.000 mensen hebben moeten werken 40 jaar lang om dat te maken. En zijn hele leven lang heeft hij de mensen laten werken om zijn droom te laten gebeuren. Ja. De expositie in Luik loopt nog tot en met 23 april. In de ECI Cultuurfabriek in Roermond is een expositie geopend onder de naam Global Draw Project, waarbij in totaal 65 internationale kunstenaars via het digitale kanaal gereageerd hebben op elkaar. Vanuit het Zuid-Limburgse Houten, waar ik dan woon, is het project ontstaan om kunstenaars te benaderen die ik of al kende vanuit het verleden met het vele reizen. En gebruik te maken van een netwerk van kunstenaars die meedoen aan het project. En vertrouwen hebben in het proces dat uiteindelijk die kunstenaars die meedoen ook het werk weer terugsturen, reageren op elkaars werk. Dat zit eigenlijk achter de gedachte van Global Draw Project. Het is met één kunstwerk begonnen van jezelf. Klopt. En andere kunstenaars hebben daarop gereageerd en dan digitaal. Dus je bent het zelf niet hoeven te brengen of je hebt het ook niet per post hoeven op te sturen. En dit is jouw kunstwerk, dat is de bron, zou ik maar zeggen. Dat is de basis, ja. Wij zijn afhankelijk van het netwerk van deze 4 regionale kunstenaars. En wie zijn dat dan, die 4? Dus we hebben gekozen voor Limburg, Nederlands Limburg, Tanja Ritterbecks. Ja. Ze woont nu in Berlijn, Amsterdam, maar ze woont overal. Ja. Dit is Sylvie Macia Diaz. Zij komt uit Wallonië, Eupen. Ja. Daar spreken ze Duits eigenlijk. Zij is zelf Spaans. Ze spreekt Frans en heel gebrekkig Engels. Maar een schat van een meid. Internationaal. Ja. Dit is Jens Brouwens. Hij is van Aken. Ja. Dus hij is van de Duitsstalige kant van de regio. En hier hebben we Hasselt. Vlaams. Fred Eerlijkens. Vlaams. En eigenlijk maak je dan de eerste lijn vol, cirkel vol. Ja. En hoe is dat dan verder gegaan? Dus bijvoorbeeld van hieruit, dan hebben die anderen dan ook steeds weer daar overheen geschilderd? Of? Ja, dus wat je ziet is, haar netwerk is vervolgens gebruikt om te vragen, doe je mee? Ja, hierboven, dat is dan jouw kunstwerk. Ja. Ik vind het wel apart, maar als ik dat vergelijk met het beginwerk, wat Claudia heeft gemaakt, dan kan er niet meer zo heel veel in terug herkennen, maar dat hoeft natuurlijk ook niet.
Nee, dat klopt. Ja, het is eigenlijk zo. Iedere kunstenaar geeft zijn eigen draai er ook aan. En je zou het ook een beetje kunnen vergelijken met dat als je in bijvoorbeeld in een kring zit met heel veel mensen. En één iemand vertelt een verhaal. En de volgende die vertelt het verhaal weer door, dan wordt het toch altijd een ander verhaal. Ja. Dus zo eigenlijk... ontstaat ook het roddelen volgens mij. Ja, ook dat. Ja. Maar het is ook zo dat iedereen maakt toch ook geeft zijn eigen draai er ook aan. Wat vindt u het bijzondere aan deze tentoonstelling? Ik hoorde u al zeggen dat u het wel interessant vond dat bij de start in ieder geval ook een crowdfunding was geweest. Ja. Want het geld hoeft niet alleen van de overheid te komen. Nee, inderdaad. Crowdfunding is een nieuw instrument wat steeds meer wordt toegepast. Voor de kunst heet dat, voor de kunst.nl. Wij hebben als provincie daar ook een contract mee. En iedereen die daar Limburgse projecten kan starten, die krijgt van ons ook een bijdrage van 30%. Dus ook dat vind ik mooi om hier nog eens een keer te kunnen vertellen bij deze opening. Is het ook een kunstvorm die u zelf aanspreekt? Want ja, met kunst, het is zo verschillend van smaak. Ja, het zijn meer dan 60 werken. Ja. En ik heb er snel naar kunnen kijken. Er zijn mooie dingen bij en sommige dingen waarvan ik denk, maar goed, dat hoort ook bij kunst. En ik vind het thema verbinding ook in deze tijd heel erg belangrijk. Waarin mensen zich toch af en toe afvragen, ook in de politiek en misschien wel soms door de politiek, van hoe zijn die verbindingen nou met Duitsland, met België en met verder over de grens. En dit college van gedeputeerde staten waar ik deel van uitmaak, vindt dat heel erg belangrijk. De expositie loopt nog tot en met 19 februari.